De Extra opent vandaag met het bericht over een moord die gisteravond is gepleegd in de Calle Berrenos in de wijk Kent U Zelf. Daar werd gisteravond een man doodgeschoten. Volgens ooggetuigen zouden enkele in het zwart geklede mannen op het slachtoffer hebben geschoten. Bij de aankomst van de ambulance was de man al overleden. De politie onderzoekt de zaak. Opvallend is wel dat de moord is gepleegd na 9 uur 's avonds, dus tijdens de avondklok. De moordenaars zouden te voet zijn weggekomen. Het Curaçao Medical Center lijdt door de coronacrisis flinke financiële schade. Dat heeft de interim-voorzitter Gilbert Martina gisteren gezegd. Er is sprake van een lagere bezettingsgraad van de ziekenhuiskamers en ook kunnen veel behandelingen niet doorgaan. De kosten daarvan kunnen oplopen tot 24 miljoen gulden. Het ziekenhuis heeft de overheid gevraagd om een tegemoetkoming voor de geleden schade. Dat zou het ziekenhuis kunnen krijgen via een nieuwe lening die Curaçao aan Nederland heeft gevraagd. Epidemioloog Izzy Gerstenbloed heeft gisteren uitgelegd waarom er op Curaçao geen 2 meter afstandregel geldt voor kinderen. Laat ze lekker met elkaar spelen, achter elkaar aanrennen en aan elkaar zitten, aldus Gerstenbloed. Kinderen zijn kinderen, dat kun je heel moeilijk voorkomen. Ze hebben al een moeilijke tijd gehad tijdens de lockdown. En daarnaast is de kans op verspreiding van het coronavirus via kinderen heel klein, aldus Gerstenbloed. De Curaçaose regering heeft gisteravond bekendgemaakt dat ze al vorige maand op 15 april heeft besloten om vanwege de coronacrisis dit jaar geen loontreden aan ambtenaren te betalen. De bonden hadden daar wel om gevraagd. Volgend jaar bekijkt de overheid opnieuw of er een mogelijkheid is om te betalen. De regering reageert hiermee op het bericht in de media dat gisteren verscheen dat de overheid toch de loontreden voor 2020 zou gaan betalen. Een vlucht van Jet Air heeft gisteren 76 Curaçaose ingezetenen teruggevlogen naar Curaçao. Ze zaten vast in de Dominicaanse Republiek vanwege de coronamaatregelen. Net zoals andere groepen ingezetenen moeten ze nu 14 dagen op Curaçao in quarantaine. Eind van de week komt de volgende vlucht met ingezetenen uit het buitenland. Daarbij gaat het om Curaçaoënaars die vastzitten in Colombia. In totaal hebben ongeveer 500 mensen zich aangemeld bij de overheid om als ingezetenen terug te kunnen keren naar Curaçao. Ongeveer de helft is inmiddels weer terug. De rechtbank op Curaçao heeft gisteren een boete van 2000 gulden opgelegd aan een 20-jarige man. Hij is veroordeeld omdat hij op 30 januari van dit jaar met zijn quad op 2 wielen over de Julianenbrug reed. Hij heeft volgens de rechtbank daarmee zichzelf en andere weggebruikers in gevaar gebracht. De man werd gefotografeerd door een politie in Burger die hem op de brug bezig zag. Die foto is in de media verspreid en uiteindelijk heeft de man zichzelf aangegeven. De zaak tegen de quadrijder werd gisteren behandeld, maar de man is niet opkomende dagen in de rechtbank. De Curaçaose brandweer moest gisteren een brand blussen in een restaurant in de wijk Berg-Altena. De brandweer was er snel bij en kon snel blussen, toch heeft de brand flink wat schade veroorzaakt. Buurtbewoners zeiden dat ze kort voor de brand iemand in donkere kleding op het dak van het restaurant hadden gezien. Daar troffen politie en brandweer nog een jerrycan aan die waarschijnlijk is gebruikt bij brandstichting.